idyllisch plekje. Een heel mooi groot park. In Alicante. Echt mooi aangelegd. Allemaal mooie watervalletjes. En dan hebben we een wat grotere waterval. En je kunt hier zelfs bootjes huren. Denk ik. De drukte van je welste. Want een schoolreisje. Hallo. Hallo. Hallo, mijn nekken. Hallo. En John zit natuurlijk weer lekker in de zon. Ik sta hier bij de mooie stenen. Dan moet je even een pad banen om er veilig doorheen te komen. Ik vind het prachtig hier. Weer een hele school kleine visjes. Kijk. Hoe groot gaan ze worden? En zo zie je maar weer dat je eigenlijk niet zonder schoentjes hier kunt lopen. De vissen hier laten heel veel spulletjes achter. Ik heb het allemaal ontdaan van het zeeweer en alle rotzooi wat er aan zat. En dan moet je even kijken wat voor grote haak je mogelijk in zou kunnen stappen. Op dit moment zelf ook geen schoentjes aan. Ik sta gewoon met mijn voeten in het water. Eigenlijk een beetje dom met dit soort praktijken. Moet je echt schoentjes aandoen. Nog even verder struinen door het water. Kijk eens, een visje. Ja. Er is nog een meneer die nieuwsgierig is naar de mooie rotsen. Ik hoop niet dat hij valt.
loop nu tussen de stenen. Zoek naar mooie slakjes. Ik zie daar trouwens een hele grote slak zitten. Het doet me denken aan de IJs van Sint Lucia. Daar zit dan ook in een schelp zo'n klepje wat open gaat. Het duurt op deze manier te lang. Omkeren. Zo zie je echt de werking van zo'n klepje. De wonderlijke wereld van de zee.
Het heeft ook pootjes, of niet? Kijk eens. Al naast Altet ligt het vliegveld en er stijgt net weer een omhoog. Over een soort pad, wat eigenlijk echt geen fietspad is. Ik denk dat het meer een wandelgebied is. En zo fiets je er dan even overheen. Het loopt door een natuurgebied, wat op zich wel weer heel mooi is. Daar ligt Urbanova. Ja.